In dit filmpje gaan we wat grammatica behandelen. Je krijgt een uitleg over de basis van de woordsoorten. Wat ga je in dit filmpje leren? In dit filmpje gaan we de sterke en zwakke werkwoorden herhalen en we gaan de volgende woordsoorten bespreken. De lidwoorden, het zelfstandig naamwoord, het werkwoord en het bijvoeglijk naamwoord. Sterke en zwakke werkwoorden. Sterke werkwoorden veranderen in de verleden tijd van klinker. De klank verandert dus. Een voorbeeld is het werkwoord helpen. In de tegenwoordige tijd heb je helpen en in de verleden tijd wordt dit hielp. Zoals je kunt horen verandert de klinker e naar een lange i. De klank verandert dus. En daarom noemen we dit een sterk werkwoord. Een ezelsbrugje is dat een sterk werkwoord sterk genoeg is om van klank te veranderen. Naast sterke werkwoorden hebben we ook zwakke werkwoorden. Zwakke werkwoorden veranderen niet van klinker en de klank in de verleden tijd blijft dus gelijk. Een voorbeeld is het werkwoord blaffen. In de verleden tijd wordt het blafte. Zoals je kunt horen blijft de klinker a ook in de verleden tijd de klinker a. De klank is in de tegenwoordige tijd en in de verleden tijd dus gelijk. Het werkwoord is dus te zwak om van klank te veranderen. Hoe maak je de verleden tijd met sterke en zwakke werkwoorden? Om een verleden tijd te maken met een sterk werkwoord, daar zijn geen regels voor. Dat is een kwestie van het gewoon uit je hoofd leren of het op te zoeken. Voor een verleden tijd van zwakke werkwoorden hebben we een stappenschema. Die gaan we nu bespreken. Stap 1 is dat je bij het werkwoord en er vanaf haalt. Dan ga je door naar stap 2. Je kijkt of de laatste letter in het sectievoegschap staat of in het ex-kofschip. Is dit het geval, dan krijg je de ik-vorm plus te of ten. Is dit niet het geval, dan krijg je de ik-vorm plus de of den. De en krijg je erbij als er meervoud is. Je krijgt geen en als er sprake is van enkelvoud. We kijken naar een voorbeeld. We gebruiken het werkwoord schreeuwen. Schreeuwen is een zwak werkwoord. We pakken dus ons stappenschema er even bij. We beginnen met stap 1. Van het hele werkwoord schreeuwen halen we de en er vanaf. Dan houden we schreeuw over. We gaan door naar stap 2. De laatste letter, de letter W, staat niet in het sectievoegschap of in het ex-kofschip. We kunnen dus nu door naar stap 3. Omdat de letter W niet in het sectievoegschap of het ex-kofschip staat, krijgen we de ik-vorm plus de of den. Als we enkelvoud hebben, bijvoorbeeld ik, krijgen we ik schreeuwde eindigend op de. Als we bijvoorbeeld wij hebben, en dat is dus meervoud, omdat je meerdere personen hebt, krijg je wij schreeuwden en dat eindigt op den. We gaan nu door met de woordsoorten. We gaan het hebben over het werkwoord, het zelfstandig naamwoord, het bijvoeglijk naamwoord en we gaan het hebben over de lidwoorden. En dan gaan we het hebben over onbepaalde lidwoorden en bepaalde lidwoorden. Het werkwoord. Een werkwoord is iets dat je kunt doen en vaak eindigt een werkwoord op en. Een belangrijk kenmerk van een werkwoord is dat je ze van tijd kunt laten veranderen. We gaan nu een paar voorbeelden bekijken. Voorbeelden van werkwoorden zijn lopen, praten en zijn. En we gaan nu een beetje spelen met deze werkwoorden door ze van tijd te veranderen. Dan krijg je bijvoorbeeld gelopen, praten en waren. We gaan nu ook even naar een voorbeeldzin kijken. Je hebt bijvoorbeeld de tegenwoordige tijd, zij fietsen naar hun school in Gietem. Deze zin kun je ook in de verleden tijd zetten. Dan krijg je, zij fietsten naar hun school in Gietem. In dit geval is fietsen dus het werkwoord. Je kunt fietsen namelijk doen, maar je kunt fietsen ook van tijd laten veranderen. Er zijn drie soorten werkwoorden. Je hebt zelfstandige werkwoorden, hulpwerkwoorden en koppelwerkwoorden. Hier gaan we het nu niet over hebben, maar dit komt in een later treden nog aan bod. Lidwoorden. Lidwoorden staan altijd voor een bijvoeglijk naamwoord of een zelfstandig naamwoord. We kennen twee soorten lidwoorden. Bepaalde lidwoorden en onbepaalde lidwoorden. We hebben twee bepaalde lidwoorden.
Dit zijn de lidwoorden de en het. En we hebben één onbepaald lidwoord. En dat is het lidwoord een. Hier zijn verder geen regels voor. Dit moet je gewoon even uit je hoofd leren. Het zelfstandig naamwoord. Een zelfstandig naamwoord is een woord waar je een lidwoord, dus de, het of een, voor kunt zetten. En je hebt verschillende soorten zelfstandig naamwoorden. Je hebt dieren, mensen, dingen, plaatsen, merken of historische gebeurtenissen. Tussen de haakjes zie je wat voorbeelden staan. Het bijvoeglijk naamwoord. Een bijvoeglijk naamwoord geeft een eigenschap of kenmerk aan van het zelfstandig naamwoord. Een bijvoeglijk naamwoord zegt dus iets over het zelfstandig naamwoord en vaak staat het ook voor het zelfstandig naamwoord. We gaan nu twee voorbeelden bekijken. Het eerste voorbeeld. De nagekeken eindpresentatie. In dit geval is nagekeken het bijvoeglijk naamwoord, want het zegt iets over de eindpresentatie. Dan bekijken we nu het tweede voorbeeld. Het hoge gebouw. In dit geval is hoge het bijvoeglijk naamwoord. Want hoge is een eigenschap van het gebouw. Het is niet zomaar een gebouw. Nee, het is het hoge gebouw. Hoge is dus een kenmerk van het gebouw en daarom noemen we dit een bijvoeglijk naamwoord. Wat gaan we met deze theorie doen? Dinsdag krijg je tijdens de les Nederlands een Kahoot over deze theorie. Dan gaan we kijken of je het beheerst en of je het kunt toepassen. Je kunt dit filmpje natuurlijk altijd terugkijken als je het even niet meer begrijpt. Je mag natuurlijk ook altijd naar ons toekomen als je vragen hebt.